Ik heb bijna mijn rug gebroken. Hij heeft me hoogzwanger uit mijn bed gegooid. Dus dat waren echt wel heftige dingen. Maar van psychische terreur heb ik het later ook echt wel het meeste last gehad. Het kind haast net oors of de boerle hebben wat jet. In deze laatste aflevering vertelt Susanne haar uitwaai uit huiselijk geweld. Waar zwaar het voor een veilig leven? In deze serie van Binnenuit zorg ik bij het Regiecentrum Bescherming en Veiligheid. Hier werk je 250 mensen om de veiligheid van 10.000 gezinnen. Jeugdbescherming en reclassering en veilig thuis. En dat is ingewikkeld werk. Meestentijds onder dwang. Terugpakken bij dilemma's voor elk baan, elke volwassene in een onveilige situatie. Hoe werkt dat? Ben je bang geweest dat het verkeerd af zou lopen? Ja, ik ben wel vaker bang geweest dat het verkeerd af zou lopen. En ik denk dat dat ook wel de beslissing is geweest uiteindelijk om te stoppen. Omdat ik wist dat het op een gegeven moment wel een keer de daad bij het woord gevoegd zou worden. De daad bij het woord? Hij heeft mij met de dood bedreigd. En op een gegeven moment dacht ik van ja, nu moet ik wel echt voor mijn eigen veiligheid kiezen. En dat van mijn kindjes. Want voor hetzelfde geld doet hij het wel een keer. Ja. Elke nien had recht op een veilig leven, zonder geweld. Maar wat als dat er een oor in de knoei komt? Dan hebben we na je melding gekregen van politie. Er had een omstander juster de politie bellen. Omdat hij een heel soort geschreeuw en gegoel had van met name de mevrouw en het been. Dus de politie is daarheen gegaan. Die troffen een gezin over van een man van 36 en een vrouw van 34. Met 2 famkes van 4 en zo'n hier. Als je achteraf terugkijkt, Susanne, kun je dan een moment aangeven waarop het is begonnen? Ja, dat kan ik zeker aanwijzen. Het was vrij snel toen ik bij met mijn ex ging samenwonen. Dat hij aangaf dat ik bijvoorbeeld mijn haar niet los mocht. En dat ik geen jurkjes aan mocht met kerstavond bij zijn familie. Het ergste, denk ik, is het psychische terreur, noem ik dat altijd. Dat heb ik als vele malen erger ervaren dan de fysieke mishandelingen, die ook echt erg waren. Want ik heb 15 weken in het gips gezeten met mijn hand. Ik heb bijna mijn rug gebroken. Hij heeft me hoogzwanger uit mijn bed gegooid. Dus dat waren echt wel heftige dingen. Maar van psychische terreur heb ik het later ook echt wel het meeste last gehad. Ook omdat het niet te bewijzen is. Eigenlijk dacht ik om 4 dat als je een hulpverlening inzet, dan kan voor dit gezin. Ja, want vermoeden van geweld inderdaad. Hè? Ja. En het speelt al langere tijd. Ja. Dus ja, die kan ik hoe het 4 jaar heen gaat. Ja. Ik zal zwaar je dat een collega Joet nog te plaatsen gaat. Mooi. Meldings van huiselijk geweld komen hier bij Veilig Thuis binnen. Hoe gaat het verder naar zo'n melding? Hallo dames. Je zit hier nog Lis? Ja. Veilig Thuis had de regierol. In de Friese aanpak huiselijk geweld werk je zij geer met 4 de GGZ, verslavingszorg, gebiedsteams en het veiligheidshuis. Vanuit de ketenpartners het beste hulpverlening aan deze mensen kan. Je start eigenlijk het hulpverleningstraject. Ja. Ja. Ik denk dat het hem heel erg had kunnen helpen als hij geholpen was met de oorzaak van het probleem en niet met de gevolgen. Dus echt gewoon. De gevolgen zijn dan het geweld en de oorzaak zit in? Ja, gevolgen waren geweld en verslaving. En de oorzaak zat al in zijn jeugd. En ik denk dat als hij daar op geholpen was, dat de gevolgen vanzelf al waren weggegaan. Ja. Er zijn natuurlijk altijd mensen die zeggen van ja, maar als je wordt geslagen, dan ga je toch gewoon weg? Ja, die zijn er zeker. Ja, zo werkt het niet. Was het maar zo makkelijk? Het is niet een kwestie van je laten slaan. Het is ook een kwestie van willen dat iets slaagt. Vanuit de hulpverlening gaven ze ook aan dat mijn liefde voor hem grenzeloos was. Nou ja, dat is wel gebleken. En ook gewoon iemand willen helpen. Je wou hem helpen? Ja, ik wou hem helpen. En ik zag ook die leuke kant. Want wat ik zeg, hij was ook heel lief, heel liefdevol, heel gezellig. We hebben ontzettend veel lol gehad. En daar putte ik echt wel troost uit. En ik hoopte dat door een juiste hulpverlening, dat we daarop voort konden borduren. En dan is het zaak om er zo gauw mogelijk bij te wijzen naar een melding? Dat is het mooiste, inderdaad. Wie weten dat dat wel de meeste kans van slag in had. Want op het moment dat het geweld krekt, plakvoen had binnen emoties natuurlijk nog.
nog heel heeg. De situatie is nog heel vers. Dus mensen willen op dat moment vaak ook wel hulp. Dus we zorgen dat we toch dan juist dat gesprek oergeven moeten. Van wat speelt je, wat kunnen we voor hulp je bieden om deze situatie te kunnen terugbrengen. Want daar gaat het eigenlijk om. Het stoppen van geweld. Wat hij je daarin nodig? Mensen hebben wel schaamte om erover te praten. Houden het heel erg binnenshuis. En het is vaak het voorbeeld wat je zelf kreeg uit je eigen jeugd. Om met moeilijke dingen om te gaan. Als het net lukt en machteloos ziet. Om dan leuk te worden, geweld te broeken. Dat kan fysiek, maar het is heel vaak ook gewoon verbaal. Nu gaat het vaak van generatie op generatie. Als ik je mag vragen, wat kun jij doen om te voorkomen dat het je kinderen ook gebeurt? Door haar heel veel mee te geven, haar voornamelijk heel veel zelfvertrouwen te bieden, of haar wegen daarin te leren. Door aan te geven dat zij haar eigen grenzen moet stellen en bewaken. En dat geweld nooit wat oplost. Maar ook naar mijn zoon. Natuurlijk, je ziet heel veel generationeel geweld. Dat het van vader op zoon doorgaat. Het is dan weliswaar niet zijn eigen vader. Maar hij is wel door hem opgevoed. Dus ik probeer hem dat ook mee te geven, dat dit niet de normale manier is. En als jij dan terugkijkt naar jezelf, had jij iets anders willen zijn of hebben of gedaan omdat je niet in de situatie was gekomen? Ja, door de ontwikkeling die ik de afgelopen jaren heb gehad, ben ik erachter gekomen dat ik heb een superleuke jeugd gehad, een super fijne jeugd, wel met een chronisch zieke vader. En daarin zijn bij mij al lijntjes scheef gaan groeien en ben ik minder snel voor mezelf opgekomen. Dus ik denk dat het me enorm had geholpen als ik daarin al wel, dat er bepaalde lijntjes waren doorbroken in mijn eigen jeugd. Dat had geholpen. Ja, dat had zeker geholpen. En ik had denk ik bepaalde keuzes niet gemaakt die ik nu wel heb gemaakt. Ja, en dan was je misschien al eerder die alarmbellen waren afgegaan op het moment dat hij zegt over je haar, je jurkjes. Ja, dat denk ik zeker. Ik denk dat ik het al nooit zo ver had laten komen. Nou, het belangrijkste, en we hebben volle resultaten mee helpen, is bijvoorbeeld de systeemtherapie. Dat we dus met z'n tweeën in gesprek gaan, net los van elkaar, maar ook met elkaar. Hoe communiceer je met elkaar? Wat zijn die belangen? Wat is die wens? Hoe kunnen we nou zien dat het je samen wel lukt? Want we zorgen natuurlijk dat het zonder hulp soms even net meer lukt. Maar het doel ervan is dat we ze hulp bieden om te zien wat nog wel kan en wat wel lukt. En waar iedereen zich weer veilig voelen kan. En vooral ook de baan. Want dat is zo nodig. Dus het gaat vooral om mij elkaar zien. Wat kunnen we voor je betekenen? Want dat is het doel en dat is waar het om gaat. Het gaat net om dat we bij het huis uit moeten. Of het is echt net zo dat altijd de partner er helemaal bij wij moeten. Maar het is wel belangrijk dat ze hulp krijgen in hoe het wel weer goed ging. Hebben de buren niks gehoord? Ja, die hebben zeker wel wat gehoord. Alleen er is niemand die actie heeft ondernomen. Belly, alsjeblieft. Of via de chat. Want je kan beter 1 of 2 keer te vaak bellen. Dat er niks onder hoorn is dan die ene keer dat er wel iets onder hoorn wie en niemand het ingrepen. Mensen kunnen us bellen, dat kan anoniem. Mensen kunnen ook via de chat bij u hun vraag stellen van goh, het gaat net goed bij onze buren. Susanne is er met hulp van haar mem en zus uitstapt. Had alles goed verwerken en is nou ondervindingszaakkundige. Ze houdt op landelijk niveau advies. En zij denkt dat het helpen kan om bij al te leren om te gaan met al die emoties. Zelf ben ik daar ook mee bezig om dat meer bij de pabo's naar binnen te krijgen. Want ik denk dat het stukje persoonlijke ontwikkeling, grenzen stellen, grenzen bewaken, zelfvertrouwen. Omgaan met je emoties, frustratie. Ja, zeker. Dat heel erg belangrijk is om mee te geven. En eigenlijk op dit moment net zo belangrijk als spelling, rekenen en taal. Ik denk wel dat het belangrijk is om bewust te zijn dat het zo ver kan gaan. Dat dit gebeurt. Ja. Maar dat jij nu ook naast me loopt. Ja. En dat het goed afgelopen is. Ja, dat het heel goed afgelopen is. En dat ik nu gewoon echt heel gelukkig ben. Nieuwe liefde, getrouwd, 2 prachtige kinderen, een bonusdochter. Dus in die zin, lacht het geluk me toe. Er is altijd een uitweg. Er is altijd een uitweg. Ja, zeker weten. En dit weer de laatste aflevering.
Je kunt alles waarom zien op omroepfriesland.nl/van binnenuit. Bij de serie is ik een podcast maken. Die is op dezelfde site te vinden of via je eigen favoriete podcast-app.